Nee, vandaag en morgen ben ik op Aruba. Vandaag bezoek ik onze militairen hier. Heb zojuist de kazerne bezocht en met diverse mensen besproken wat wij hier allemaal voor belangrijk werk doen. Morgen spreek ik met de gouverneur en met de minister-president en de minister van Justitie. En zal ik natuurlijk ook spreken over de samenwerking tussen Nederland en Aruba. En over zowel de dreigingen die er zijn, geopolitieke spanningen. Maar ook het belangrijke werk dat we doen op het terrein van drugssmokkel en mensensmokkel. En de militaire bijstand die wij hier ook verleveren. Allemaal zeer belangrijke taken. En ik ben eerder op Curaçao geweest. Ik ga ook nog naar Sint Maarten. Dus in korte tijd bezoek ik de 3 eilanden. Ja, volgens mij de samenwerking is heel erg goed. We zijn hier natuurlijk ook met onze Corps Mariniers en met alle andere militairen zijn we hier al vele jaren actief. Leveren we op verschillende manieren bijstand waar we dat kunnen. Ik ben net ook bij de kustwacht geweest. Werk natuurlijk heel intensief als het gaat om drugssmokkel en mensensmokkel. Ik ben zeer onder de indruk van de aantallen drugs die worden onderschept. Het feit dat er zoveel drugssmokkel plaatsvindt is natuurlijk heel zorgwekkend. Maar we weten wel hele grote hoeveelheden weten we te onderscheppen. Doordat we juist zo goed met elkaar samenwerken. Dus dat is heel positief. Wat wij als Defensie doen is dat wij in totaal 3 miljard meer investeren om te voldoen aan de 2%-norm van de NAVO, zoals dat heet. En daarbij kijken we natuurlijk wat we nodig hebben om ons te verdedigen tegen Rusland bijvoorbeeld. Maar we kijken ook wat er nodig is om het hele Koninkrijk te beschermen. Daarom investeren we extra in de marine. We schaffen nieuwe fregatten aan die ook hier in het Caribisch deel van het Koninkrijk zullen worden ingezet. En daarnaast specifiek investeren we ook 12 miljoen in luchtverdediging en in counterdrone middelen. Waarvan een deel ook in Aruba, op Curaçao, op de verschillende landen zal worden ingezet. Omdat we ook zien dat natuurlijk de geopolitieke spanningen toenemen. En dat als je daar iets tegenover wil stellen, je daar ook in moet investeren. Nou, de prioriteit blijft natuurlijk de bestrijding van drugssmokkel en ook mensensmokkel, want dat is ontzettend groot. Maar het tweede is ook, we zien dat de geopolitieke spanningen in de wereld toenemen. En het is niet zo dat we nu een hele directe, concrete dreiging vanuit Venezuela zien op dit moment. Dus we hoeven niet acuut in paniek te raken. Maar je wil als Defensie wel altijd op meerdere scenario's voorbereid zijn. Dus vandaar dat we ook in onze marine blijven investeren in die luchtverdedigingsmiddelen. Omdat we ook willen laten zien dat we over meerdere scenario's dat we daarop voorbereid zijn. Nee, natuurlijk zijn er een heleboel uitdagingen en is er altijd sprake van schaarste. Daar moeten we ook altijd goed kijken natuurlijk welke middelen waar worden ingezet. Wij ook als Defensie natuurlijk als een bijstandsverzoek komen, bijvoorbeeld onze marechaussee of anderen die daar ook een bijdrage aan kunnen leveren, kijken we daar steeds naar. En volgens mij is het vooral belangrijk dat we dat steeds in goede dialoog met elkaar doen. Dus wij willen niet taken overnemen natuurlijk die primair bij de Arubaanse politie liggen of bij andere veiligheidsdiensten. De verantwoordelijkheid moet duidelijk zijn. En wij kijken als om onze ondersteuning wordt gevraagd waar we dat kunnen leveren. Maar ook aan de kant van Nederland en ook voor mij als minister van Defensie is ook sprake van schaarste. Dus moet je daar altijd keuzes in blijven maken. Maar het belangrijkste is dat we dat in goede samenwerking en dialoog doen. Aruba gaat een nieuw kabinet krijgen. Heeft u inzicht in dit? Nou, ik weet hoe ingewikkeld het is om kabinetten te vormen, dus dat is niks nieuws. Nee, ik kijk natuurlijk uit naar met wat voor kabinet er ook komt en welke samenstelling naar een goede samenwerking. En daar heb ik alle vertrouwen in, want die samenwerking die is heel hecht, die is heel erg goed. Dus ik verwacht dat dat ook wordt doorgezet.